Zo'n 2008 is rederij Doeksen net de enigste meer die het vaartdiensten aanbiedt tussen Haas en Skilge. De concurrentie komt van de EVT, de eigen veerdienst ter Schelling. Die vat volle goedkeeper naar Skilge als Doeksen. Doeksen zei het net meegaan te kunnen met die legere prijzen, omdat het net uitkent. Maar verliezen daar toch wel passagiers. Dat betekent 43.000 tot 45.000 mensen tot en met juni die we minder vervoerd hebben. En een 15% minder personenauto's, wat ook heel belangrijk is voor ons. Nou, dat leidt uiteindelijk tot een situatie dat wij op een gegeven moment onze kosten niet kunnen dekken. Jaarkosten. We hebben natuurlijk een contract waar we allemaal verplichtingen moeten uitvoeren. Nou, en als dat niet meer kan, dan zullen we dus volgend jaar in ieder geval maatregelen moeten nemen. Want dat kunnen we niet nog een jaar hebben. Doeksen denkt dat ze dit jaar al 1 miljoen omzet misrennen en in de toekomst nog volle meer. De EVT vindt het onzin dat zij de schuld krijgen dat het minget met Doeksen. Ik doe dit af als een koninklijke leugen, wat meneer Mellers hier vertelt. Het is natuurlijk ook te zot voor woorden. Als je 100 jaar lang als monopolist varen kan, dat je binnen 4 maanden tijd al zo'n verhaal de wereld inhelpt van oh jee, we hebben een concurrent. Dat betekent nu dat meneer Mellers moet ondernemen en niet vanuit zijn monopoliepositie moet toekijken hoe makkelijk of het is. Dus klinkklare onzin. Ik kom al jaren op de Schelling, dus we gaan eigenlijk altijd al met rederij Doeksen. Doeksen is voor u het bekendst. De EVT hebben we pas letter van dat hij ook op de Schelling vaarde. Maar daar woon je hem toen net mee? Nee, dat hebben we hier ook alles al regelen. Dus, Heeft u ook aan de EVT gedacht? Ja, maar dat zat vol, dus daar hebben we wel naar gekeken. Dus dat is een stuk goedkoper, dat hebben we wel gezien, ja. Nevens Doeksen moet correct in de simmer het geld verzinnen worden om de boten ook in de winter varen te letten. Als het zo teruggaat, liet de rederij Winterdijs mogelijk oertochten vervallen. Of je moet kijken van, is de overheid bereid wellicht om het verlies wat wij dan leiden, om dat bij te springen. Zodat het in ieder geval het programma van IJs en het dienstbetoon aan de eilanden intact kan blijven. Je kunt, als dat niet kan, dan moet je kijken van, nou, misschien moet je een aantal taken kwijt. Zodat je inderdaad minder hoeft te varen. Doeksen had voor 15 jaar de concessie om tussen Haas en Skilge te varen. De EVT vjocht het dit aan en met terugvaren zal lang de procedure rent. Eind dit jaar komt de definitieve uitspraak. Als de EVT verliest, maar ze ophouden met het change tussen Haas en Skilge.